Yes. Stiek het. Hier as jy moeg is die trotsgeboorde beefblok. Die trotsgeboorde chubby kan my even verseker gly van voor en agter. Ek kom mos op pad toe. Op die vatlyn aan die koepe. Jou gaan, Spence. En nou julle weet wat ek weet, julle ken nie wat ek ken, ek is intussen, ek hang, maar ek wil nie droog word, ek is deurgedra, maar nog nie weggedra nie. Nou soos julle kan sien, ek sit binne in my toilet. Jesus, my is die, ek kan enige plek sit, jy gaan nie vir my kom sê, waar ek het die. Jy gaan ook nie vir my sê, jy zijn nie in die toilet en nie daar nie, bly jy in jou baan. But listening is a skill. Soos julle kan sien, ek kom pad se kant toe, en ek is op die witlyn, yes, hoor julle. Ek nou maar hier besluit om aan my toilet te kom sit om my riemelo vir julle te kat. Hoorie? As it's story time. Yes, hoorie? 1 jaar. Ook so paar jare terug. Yes. As ek ook in 'n bediening. Yes, ek het die werkie. I'm alone. Ek het niks op my naam. Ek druk diere, maar ek het sierig sal vir al die pijn uitsmeer. Yes, ek werkie. En ek is hier by die kerk al inkomste wat ek kry is nie 'n handsakkie. Ek het nog net 1 handsakkie. Daai jaar toe kry die handsakkies nog seker 4 something. Of 3 something. Ek praat nou van eeuwe. Ek praat van jare terug. My handsakkie is nou 7 jaar. Yes, as ek seker is, as ek seker is, as hy so 7 jaar, ek skatter, maar so ek het ook mos my geboorte gegee aan wat het so hard gereend het, maar het gaan nie nou daar, hoorie. En my handsak is nou 7 jaar, right, al inkomste is nou haar bietjie van die government af, yes, en as by die bediening, hou sê die kind gedeer, ek kan nog mooi onthou, ek het nog hy jaar, het ek net 1 paar pams gehad en 'n pams wat vir my gekyk het. Winter, herfst, lente en somer het ek hy pams gedra. Ek het mos nou nie inkomste nie. Van hy bietjie van die handsakkies moet ek nou, van die 1 handsakkie moet ek mos nou goedjies koop in die huis en dan moet ek nog my 10 ook betaal. My 10de was R90. Elke maand het ek R90 my 10de gegee, maar hoor waar kom die ding in. Right? Nou meer die wat ek so elke tyd my leentreintjie gee, nie elke maand, nie elke handsakkie spyt ek pad toe gekom. Right. En dan toe py ons maar sommer nou almal op een slag. Nie nou wat nou hier gebeur het, die 3de, die 4de, die 5de goed. Ja, toe py ons is dit die 3de py die ou mense, die onpadvaardige mense en die handsakkies en rugsakkies sam. Yes. En dan soet ek maar nou elke tyd my ou leentreintjie gegee. Right. En paas en juffie, hou maar nou maar vir my dop met die R90. Waar kom die ding en weet jy? Ek weet jy, right? En dan trek hulle vir my nader. Weet julle, ek dink vir 3 jaar was ek sonder werk gewees. En vir 3 jaar het ek hy R90 gegee. Maar ek het elke kinderpy mos. 90 maal 3 jaar. 90 gedeeld deur 3 jaar. 90 dwars deur 3 jaar. Julle sal moet pad toe kom en luister, listening is the skill. En dan roep juffie. En haar man paaste vir my 1 dag. Bietjie later. Hey, toe weet ek al klaar, hier slaap as hier kom 'n ding wat stink. Yes. Suster Zios wil vir u na kerk sien. En ek sê nie paaste, as in die hak, ek sal pad toe kom. Ek praat van hy toe ek net die pams wat vir my kyk. Every Sunday ek is in hy pams. Bidtye is ek in hy pams. Begrafnistye is ek in hy pams. Jy sien my net in die pams, maar anyhow. En na kerk ontmoet hulle mos nou vir my. Ek moet agterbly laat hulle goed die ding. Hoorie? Paaste. Suster Z. Jesus, ek weet hoe moet ek vir jou sê nie. Yes, dat is nou paaste. Ek sê paaste, kom pad toe. Kom straight pad toe. Moenie nog om 'n gesonde vinger lap draai. Nie sê vir my wat op hier se hart is. Hy sê, sis, die Here, as jy tevrede met die R90. Die Here soek jy die R90. Hey! Ken jy vasien? Jy wil sommer weer by toe. Wacht. Toe sê ek, hoei. Ek het op my toilet geklim. En pas maak al weer nou my bors weer warm. Van hy dag,
Toen maak ik mijn borst zo warm, zoals wat ik nou hier opgeklimd op die toilet. Ik wil amper op die toilet gespringen, maar anyhow was een plastic toilet. Handzakken liep spelen, mama's bezig hier met groot mensen. Hoor? En die Here zit tevreden met die niet te gaan. Ik zei van pastor, hoe hier kom je ook naar scooter bij Helmet. Doet echt nou mijn borst iets. Toen zei ik, hoe pastor? Wanneer, waar en hoe laat die Here voor jou komt zeggen? Hij is gelukkig met die niet te gaan. Jij moet onthou, ik werk. En die aankomsten hier van mij, als ook hier aankomsten wat pad toe komen, hij is nog op die gil, hij is zo'n padvaarder, hij aankomsten. Ik ben nog lekker rijk. Ja, van ik nog lekker rijk tussen jullie, van anders praat jullie ook. Ik zei, ik krijg niet zo mijn ordentelijke paar schoenen gekocht, hierdie pams draag, winter, herfst, lente en zomer, draag hierdie pams. Ik zei, hierdie landerij, wil pas zien wat ze landerijpent, die ik vanmorgen aan. Kijk hier, ik het landerijpent is gaat die boer, lijkt het zo'n landerijpent, maar als je onder naartoe gaan, is alles op. Toen zei ik, wie je passen, mij guaf. Wintertijden, herfst, lente, ik krijg hierdie guaf, wind. Moet even je wijs, hoe lijkt het hier onder. Hij staat nog zo, toen zei ik, passen. Lijkt me, jij verstaan me niet lekker niet. Kijk, toen maak ik los wat vast is, toen zei ik, passen. Nou, voor je wees, toen trek ik uit de sekpassen, kijk eens, ik heb mij guavend. En jij wil van mij komen zeggen, die Here zit tevreden met die intrant, passen, jij samen met pad toe kom. Wally, toen kwam zijn vrouw nou, en die vrouw voelt nou, ja, zie, waar toen zitten mijn zusters zien. Weet je, die mensen, kijken mensen ook maar vlak, maar zo rijk. Toen zitten mijn zusters zien, toen zei ze zomaar zien, ja, ik ga niet zo met mijn man praten, toen zei ik, hoor je, Jaffie, laat me jullie dingen, jullie gebonken. Jullie kennen niet van mij niet. Toen wijs ik van pastor mij goed. Toen zei ik, pastor, zeg je hier een guaf van mij. Krijg je nu al winter, herfst, lente en zomer krijgen. En Jacob vertelt van mij hoeveel ze vissen in kaap. Toen zei ik, nee, jij kent niet van mij. Toen zei ik, als jullie ook zulke lieflijke, oprechte mensen geweest zijn, als jullie vandaag ook voor mij een paar nieuwe schoenen gekocht, jullie pesten. Ja, toen echt mij komt krijgen, toen praat ik van pesten. Van toen als mijn borst warm. Van mij komt vertellen. Van die Here is tevreden met die intrant. Wanneer hij van jou komt, toen zei ik, hoor je passen, jij zou met een beetje van mij komen zeggen, van die Here heeft nog van mij niks gezien. Toen zei ik, nee, van mij heeft die Here nog niks gezien. Wat praat je? Zeg, of die Here is bij je tevreden met die Here niet te gaan. Ik kom daarop nog pad toe. Je krijgt me eens op, weet je wat is, wil ze 10 neerzetten. Jij komt zeggen van mij, die Here praat van, die niet te gaan, dat is goed. Nou, als ik nou 1000 rand of 2000 rand pad toe breng, dat is echt nog weer die beste niet. Toen zeg ik, jij ken je van mij niet. Toen zeg ik, you can't see me. Jij en je vrouw, hierdie kerk raakt nou klein voor jullie twee. Toen spoel ik mijn borst uit. Toen zei ik, jullie kijk me maar elke maand met hier niet in. Ja, en toen zei ik, dat is kom ik het gezien. Elke tijd als ik mijn intraantje breng, als jullie zo half kwaad, sierig. Hoe dat gaat daar hoor. Toen zei ik, nee, jullie kennen van mij niet. Toen zei ik, nee, hier bij zee zet jullie die pot. Helemaal mis. Toen zei ik, waar is dat en jij? Ja, van die Jaffie. Toen zei ik, waar is Jaffie en jij? Wat ook moest praten van als je geteeld, dit is aan een potse deksel. Toen zei ik is net zo aan een potse deksel. En ik is zo'n zwart deksel. En jij krijgt niet van mijn schoenen. Ja, Jaffie het dan gaat, zonder zij geteeld is aan een potse deksel. Toen zei ik, maar hij geteeld van jou zei, jij moet pad toe brengen. Mijn deksel is een pakzwart deksel. En ik kom pad toe. Toen zei ik, jullie kijk mij moest maar die rindienterrandje elke tijd als je handzakjes bij. Toen zei ik moet nog eten. Van als er nog bij jullie een beetje meel vraagt, als mijn naam horen voer en ik achterna. Dus zeg ik, ja, deze kan de mensen met je kerk mensen goed vragen. Ik kan niet nou op zeggen, pastor, ik is hongerig. Ja, vroeg ik is hongerig. Ja, vroeg ik die krachtje. Morgen getuigd jullie niet kerk af. Dus zeg ik moet nog in de hype van mijn handzakje leven. En die government komt nog pad toe. Dus zeg ik, jij moet tevreden wees van je niet interen. Je moet pas op dat ik is next man met een interen pad toe komen en kijk ik jullie maar zo. Niet als spoel ik mijn borst zijn. Dus zeg ik, nee pastor, jij kent het van mij niet. You can't see me. En dan komt wat klein toe, dus zeg ik pastor niet. Jullie kerkje raakt nou voor jij en je vrouw klein. Leg dan van mij, jullie van mij gekomen. En jij gekomen van mij? Toen vraag ik om. En jij gekomen van mij, jij en je vrouw. Hoe ben je eraan? Dus zeg ik, pas op, je pad is nat. Ik is een potse deksel, ik is een 3-bin potdeksel. Pas op, hij dan gaan 4 toe.
'n 3-pot kry jy nou op die stoof. Hy gaan 4 toe sê ek, ja, ek is hy pot se deksel. Jy ken nie van my nie. Hy kom sê die Here is nie tevrede met hy nie rand nie. As sommer jy wat so sê,